Als je hoen tak om simmervakantie nog een paar weken in een pension hebben willen, moet je nog al even ziekje. De meeste hoenenpensions zitten in de zomermaanden namelijk groot vol. Dat vernemen ze ook in de triemen. Ongelooflijk. In de tramsalon en in het pension is het drukker dan ooit. Wie weet haast net waar we ze mee heen moeten. Het is echt gekkeboel. Jammer genoeg maar we zelfs vaste klanten die let reserveren al teleurstellen, want die zitten vol. Die kennen niks meer bij haar. Tot juli kennen we nog een paar bij haar, maar in juli, augustus echt niks meer. Dus het is echt gekkeboel. Maar echt trimsalon, wie bent net wend, maar wie moet nou mensen teleurstellen dat we er net meer bij haar kennen. Ongeacht dat we met jou man binnen, kennen we er niks meer bij haar. Het is net onbekend dat een heel soort mensen in coronatijd een hoen kocht hebben. Daardoor is het in de dijopvang echt drukker als eer voor Zuidersma en haar collega's. Maar er binnen nog een aantal zaken die het voor de drukte zwaartje. Wie ben achterkwam dat in Grains en in Drenthe pensions ophouden binnen. En die wieken uit naar Friesland. Dus wie ben wie nog net zo bekend met pensioen, omdat we nog maar creatief binnen en eigenlijk weinig reclame maken gaan. Maar nou wieken ze al hier uit echt naar uurs. Maar wie gaan ze oerwijs, Zuidlaren, Achterjouwer, eigenlijk heel Friesland, maar Grains en Drenthe komen ze ook bij. Naast de opvang van hoenen in het pension trimmen ze bij de dolen echt de hele dagen. Van een peerdijs is dat intussen naar het zien als zelfs meer gingen. Vroeger wie bijvoorbeeld in trimsalon ook zijn van nou kom maar en dan gaan we wat langer werken. Maar ja, op een gegeven moment houdt het op. Ik ga zelf natuurlijk mijn gezondheid even te backset houden. Dus op een gegeven moment houdt het wel op. Wie ben met jou trims, dus ik ga meer personeel nou. Maar op een gegeven moment houdt het op. Je wil echt kwaliteit leveren. En maar ook in het pension. Je kan wel zeggen van we stappen alles vol met benzen en we zetten het gangpaard vol. Maar ja, het moet goed net goed gaan en je moet echt sliepen. En wie moet echt sliepen. En de buren moet er ook geen lijst van haar. Dus op een gegeven moment houdt het op. Dus vol is vol.